Zou jou wat over jouw leven vertellen willen in het Hilpesk? Nou ja, dat kan ik wel doen. Ik ben een zoon van Foppe Staalman. En die zit in het Hilper schilderwerk. En je maakt een heel Hilper meubels, al van mijn oude aan. En mijn oude, die hij ik in Leeuwarden studeren, vroeger. En die had ik op een wereldtentoonstelling staan in Parijs, daar de Eiffeltoren gebouwd wordt. En mijn veer had altijd in de werkplaats geweest. Ik ben ook altijd in de werkplaats geweest. En ik heb vrouwen jongens. En eigenlijk hebben we 2 in werken, maar er werkt nooit de 1 jongen in die fabriek waar we meubels maken. Hij kreeg het toeleveren, producten kreeg het er. En daar maakt het er dan weer een eendmeubel van. En hij had het schilderen, had er heel gauw onder de knibbel. Want hij is eigenlijk opgegroeid bij mij in het bedrijf. En de master direct al het schilderen, mee begonnen. En dat weet er nog ik maar hij werd ook afstuderen onder Leeuwarden. Financiën school eigenlijk, kan ik wel zeggen. En daar had er eerst in de financiën zitten. En hij deed later voor mij, deed er ik. Jonger maar eigenlijk al uit als directeur, want dan hoefde ik na al die dingen mee te doen. En dan deed Titus dat. En Titus, dat is eigenlijk mijn trouwde zoon. Ja, zo. En kan je wat vertellen over de meubels? Wat voor meubels ben dat? En wat voor verven, wat kleuren, broeken, bepaalde patronen? Ja, wie maken de meubels hoofdzakelijk van granenholt, stoelen, granenholt. Ja. En het orenmeubel is ook fijgrain. We maken ook het wel eens het in het eken, maar het hoofdzakelijk eken wordt vroeger na het schilderen. Dat wordt meer snied en dat snijden, dat ding is mijn oude ding dat vullen. Want die heeft een opleiding daar verhand voor in Leeuwarden. En die maken dan krullen en bloemen. Hoe de kaarsen uitsniet, maar in de tijd van mij, wanneer als ik de werkplaats heb, daar denken we dat niet meer. Want dat hoe nemen ze het te werk intensief eigenlijk. En we zijn nog heel op het schilderen aangewezen. En toen heeft een paar partijen van kleuren. Dat vinden de meesten mooi en wie vinden het ook wel mooi om te doen. Dat is ra, green, donkerblauw en crème kleuren. En crème kleuren broekten we wel eens het op sleepkamers. De sleepkamermeublementen maken. Dat waren kaarsen en boddengoed als het ware. En zo gaan we eigenlijk het hele verhaal rond. Want vroeger heb ik wel een koning Hussein van Jordanië heb ik leveren. Dus koningin het vroeger ook wel spullen van ons op reis meenoemt. Want we maken een Fries product. En je mocht graag met Friese producten, mocht je naar de wereld in gaan als het ware. Ja, zo. Dus er zijn allerhande klanten van de hele Ja, de hele wereld. Ja, de hele wereld. Nou, kijk, dat is dat bijzonder. Ja. En je bent nog stoppen met de actieve business of ik ben nog 84 jaar. Ja. En dan moest ophalen, zei de jeugd. Maar ik kan je er wat dingen wonen en ik help dus die te zeggen te wel eens. Als er eens een mooi plauwtje op moet, op een kaars of dit of dat, dan mag ik dat ook wel. Ik leer jou binnen nog goed bij, dus dat... Ja, gelukkig. Ja, gelukkig. Ja, nee, precies. En kan je me wat... Ja, ik hoor de bandtijd en de squaltijd vertellen, misschien. Ik ben op een lagere school geweest. En want de bewaarschool hebben we naad in Hilpen. Dat is dan een kleuterschool als het ware. Die hebben we naad, heren. En die kwam met z'n hier op een school. En dan zei de juf, je moet eigenlijk Nederlands praten, zei ze tegen mij. Ja, maar ik zei aan de juffrouw, dat ken ik niet, want ik heb geen Nederlands geleerd. Ik heb wel nog Hilpers geleerd, bij sferen met hem. Nou ja, dan moest ik maar de jaren erheen het wonen dat ik dan wel Nederlands kon. Dat zei ze tegen mij. Maar ik kon wel mooi schreeuwen. En dan schreef ik het in het Hilpers, maar daar heb je niks om als het ware. Maar Hilpers ken ik eigenlijk niet zo schreeuwen zoals een sferen ding.
Ik schreeuw het al, hoe neem je dat mijn geleerd wordt. Ja, er zit echt wel het Friese woorden terug en er zitten wel het Hollandse woorden terug. En hielpers. Dat is eigenlijk het schreeuwen voor mij. Want daar heb ik me nooit voor interesseren. Ik ben een tekenaar als het ware. Plaatjes maken, kan ik heel go. En nou ja, beeldnissen kan ik ook heel go uitbeelden. Als ik het zijn, nou, dan kan ik het best wel maken. Als het op mijn gebied is van het meubelmaken. Ja, zo. En ja, je zijn jou schreeuwen, ik wil in het hielpers. Schreeuw je jou dan hoe je het zeggen of wat gebruik je jou dan als basis? Ja, ik probeer je te schreeuwen, maar nu hebben we dat woordenboek er ook bij. En dan neem ik wel eens het woorden uit het woordenboek oer. Ja, Maar door heeft er eigenlijk, nou beer ik het eigenlijk een leek deel, het hielpers. Door heeft er niks om als het hielpers schreeuwt voor en over, want je kan het eigenlijk niet lezen. nou ja, wie wellicht wel, maar de meeste doe je het Friesland denk ik net. Nee, je kan het niet lezen. Als ik nu heel soort Fries en die kennen, ik heb Fries lezen. Nee, ik niet. Dat Ik doe moet wel zeggen, ik had mezelf wel gauw bijgebracht. Oh ja, Dus zei het ik. ja, jij. ja. En dan ga ik me nog, ja, eigenlijk net verdiepen in het hielpers. Maar ik heb je het wel naar een hele proteleerd over hoe je met taal en hoe dat al je werkt met de klinkerverhoring en zo. Juist, ja. En het komt dus, ja, eigenlijk heel veel, ja, hoe zoen je dat is, conservatieve vormen van woorden, hè, die het wat minder verroren binnen, totdat die het hinnen. Ja. En ja, dan weet ik waarschijnlijk dat er een proto Nederlands in het hielpers zit, maar ik leeuw het eigenlijk net. Het is gewoon dat de Nou, klinkers meer conservatief binnen en dus gewoon een ouder liedje. ik denk het wel, heer, want ja, de jeugd, als je in elders hebben uit Holland waar je in het Nederlands praat, of Nederlands spreken, en mensen van buiten uit het Fries wij, dan zou het hielper wel het verwijderen. Want ik ben een hele oude familie. We zitten hier al veel generaties. Ja, Zitten we hier in Hielpen. Dus in Blue Egg Hielpen spraatje. Maar als toen een vrouw zeg maar, uit Amsterdam kreeg, die begon te Nederlands. Ik heb een jongen, een zoon heb ik, die geeft mij een vrouw, of die had een vrouw uit Amsterdam. Nou ja, dan wordt het automatisch, maar dan leek je man, je praat je ekkel Nederlands. ja. Ja, maar praten de liedse bij nu het algemeen over hielpers? Of is dat... Als ze bij mij komen, bij Alte, die praat het ook net als hielpers, hem. En dan zeggen ze het je Alte, opa, zeggen ze dan ik, wat spreekt u raar? Ja, Nou, dan zeg ik hem, je moet echt hielpers leren, want anders kan je meer eerst dat niet meer verstaan. ja, En dan gaan ze naar hem toe en dan zeggen ze dat je het je hem, no? ja. Want ik heb trot in Likbon, heb ik al op een verhaal rond van mijn jongens. Ja. Want hoeveel lied ben hij jou? Tredje, Tredje. op het Fries. Ja. Ja, hoe zoen jou dat op het hielpers zitten? Trotten. Trot in. En zoen jou, ik heb hem van 1 tot 20 tellen willen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En dan is het 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. En dan is het laatste, wordt bij de 20, wordt het dan 21. Ja. En 22 en 23, zo verder. Ja, en zo verder. Maar het is toch wel heel oors als het Ja, standaard Fries, wat Ja, mensen ja, zeggen. Hè? ja. En hier in het stadje, ik zou haast zeggen in het dorp, maar het is natuurlijk een stad. Hè? Ik kom uit Drachten, dus dat ben ik net wend om dat te zeggen. Maar hier haast ik oude skipperslui, maar die winnen er al net zo volle meer dat de Zuiderzee voortkomt. En hier is Björkes, hier kijk je het. En dus ja, van jou zie je de ambachtslui. Sprutsen die al jaar lekker goed hielpers of sprutsen Nee, hè, iedereen wat oors of mengelmoes of hoe zie je dat? Nou zie ik al nee, in het Fries zeg ik al nee. De mensen die inhielpen komen en je in het Fries komen, je praten Fries. En je kan het hielpers wel later wel go verstaan. Dus dat is geen probleem. Ja. En jouw familie die zit al
heel volle generaties in hielpen nemen Ja, gewoon. ja. Hoe vier ken jou dat we waarom zijn? Nou, ik ken het al uit de tijd van mijn oerpaken. Mijn oerpaken, die kwamen uit Duitsland wijn, die kwamen van Sleeswijk-Holstein. Ah, En die wie vervolgen omdat er Hugenoot werd. En die is eerst in Belzit komt en daar wil er later hierin helpen. oh ja. Dus eigenlijk... En Oerpaken. Ja. En is die begonnen met de ambachts Nee, worden? eerst net. Die Oké. wie kleermaker. Ja, Of klaanmaker eerder. klaarmaken. Ja. En die is er... die man die is er later bijkomen. Want jullie wien doen al ambachtsbedrijven, zeg maar. Ja, later. Hij is ik net ambachtsman worden. Dat wordt zijn zoon later. Ja, zo. Ja, precies. En hoe weer dat vroeger met de hielpertaal? Want mocht niet op school ik wil hielpers in de klasse praten of... Jawel, ja, onderneem wel. Oké. Onderneem, als het hielperbaan weer, dan mocht hem gewoon hielpers praten. Ja, en is dat eigenlijk ophouden? Bijvoorbeeld in de ABN-politiek van de jaren 50? Nee, de je mag op school even go je te hielpers praten. De baan is nooit te veel hielpers kennen. Maar er zijn heel soort banen, je kennen niet meer hielpers. Nee. Omdat het allegaar van mensen uit buiten hielpen binnen. Weer aan hier strakjes ik het plak binnen. En dan weer hier een paar mensen vragen als ik hielpers kon, maar ze kon meer niet eens verstaan in het Fries. Nee, dat hebben we nu omdat we die lichtroute hier nu hebben in hielpen. En door de steden heen komen er een heel soort vreemde mensen, zeggen wie dem, maar dat zijn de meest Friesen. Of Hollanders zijn er ook een heel soort bij. Zelfs buitenlanders. Dus ja. Ja, en die Hollanders die doen haar best net om het hielpers te leren. Nou, dat wouden ze niet. Dat wouden ze niet, nee. Nee, want ja, Doe kerst eigenlijk met het hielpers, kerst eigenlijk na ze met de roogte. Daarom heb ik mijn Fries ook geleerd ja, in Oerdrup. Toen deed ik ook mijn Fries een praatje. ja, Dat ik hielpers begon, dan kreeg je niks weer waarom. nee, Kreeg precies. je helemaal niks weer waarom. Nee. Ja, ja, is dat een vraag? En vroeger op de scholen, dan kreeg je geen straf aan hielpers. Nee, Breuk. ik kreeg een lonigstraf en dat heb de juffrouw ook heel erg kwalijk genoemd. Ik wie links, dus men wie ik links. Ah, En ik wil links schreeuwen. ja. En dan sloegen ze me met de plettenliniaal op een palm van de hand. En dan mocht ik heel, en dan mocht ik even roog schreeuwen. Later ook het wel, maar ik kon eerst na het roog schreeuwen. Ik moest eigenlijk links schreeuwen. Ja. Maar mijn wief, zo neem wie de vrouw liet hier in Hilbert, die mocht wel links. Oké, oh, dus, Daar is verhoren, in de schooltijd is het Oké. verhoren dat de mensen dan wel links mochten, links en rechts. Maar in mijn Oké. tijd mocht naad. ja. Dus uw vrouw is iets jonger, maar die Dat mocht... die is 4 jaar jonger ja. dan mij Ja, en die meid dat wel. ah, Ja, zo. oké. Dus iets daarna heb je dat veranderd. Ja, Ook ja, met links. ja, ja, Oké, dat weer de schooltijd, hè. ja. En we hebben hier vroeger, hebben we al nog maar een openbare school. Daar zit iedereen op, Rooms, kerkelijke en niet-kerkelijke, zou ik maar zeggen, na-kerken mensen. En daar wil een gratis school en daar ben ik, krijg je te opwest. En het weer een hele grote school, in midden in Hielpen. En daar hebben ze me opgebrekt. Daar zie ik op Oké. school komen. Oké, ja. En nu hebben we 2 scholen, een christelijke school Ja. en een openbare school. En dat is waar... En die zitten bijna in één school. Ja, Ja, oké. Ja, dat kennen we wel. ja. Ja, er is heel wat verhoren, hè, in de laatste, ik weet niet hoeveel Ja. jaar. Ja, dat gaat al heel Heel, rap. heel soort verhoren, ja. Ja, zo. En het hielpers. Dat had natuurlijk ook al je mooie oude woorden. En dan wil ik nog aan jou vragen, wat ben je mooie oude woorden die jou, zeg maar, kennen of misschien ook naar mijn broeken, maar die jou wel heel bijzonder vinden? Nou ja, dat kan zo vlug na het eigenlijk opkomen. Maar een draai om oren, dat vind ik wel een mooi woord. Dan kan je de baan ook in tong malen. Draai hem maar. Een draai om oren. Oh ja, Oh, ja. draai hem eer. Ja. Ja. Ja, kijk. En, Uw groffa, uw opa, die
was ook opgenomen door het Meertens Instituut. Met die dialectenbank. Ja, nee, dat wie mijn heid. Oh, ja. Foppe Staalman, als die bedoelt, mijn auto, dat wie Berte Staalman. Ja. Die had ik wel heel verdiend. Ja. Maar mijn heid, die kon ik... Oh god, dan begon ik al in het Fries. Die kon het ook wel in het hielpen schreeuwen. Ja. Die veer. Ja. Nou, zo'n jou me wat vertellen kennen over wanneer jou in Engeland kwam, kon je makkelijk uit de voeten met hielpers. Nou kijk, ik heb op scholen, heb ik na het echt Engels geleerd zoals het was wel op een mullo wonen. Ik heb het technisch onderwijs gehad en dan heb ik wel technisch Engels op mijn tekeningen. Want ik moest de tekeningen maken en moest, dus het is maken dat moest weten. Ik ben bij de luchtmacht geweest vroeger en ik ben wel een techneut ben ik eigenlijk wel. Maar je mensen in heren om mij dat ik toch eigenlijk na het Nederlands taal spreekte, maar dat ik uit het Hielpes spreekte. Dat kon je in meesken leren. En dat vond ik wel mooi. Want je vond het ook wel mooi dat ik vertaalde. En sloeg soms ook wel eens na het helemaal het ik eigenlijk go zeggen in het Engels. Maar je vond het prachtig dat ik het toch doe, weet je wel. Ja, precies. Ja. En vroeger weer er natuurlijk ik heel veel handel met de oren plakken die onder Zuiderzeelijn. Denk je dat er een soort van verbindenis weer tussen die steden? Ik denk het wel, ja, maar wij hier in Staurum, heen wie de Staurumse boot vroeger. En er is nu ook weer een boot van de Orenwaal hier in Staurum toe. En dan gingen er even gewoon een zoutmeisje hier uit hielpen wij. Maar de Staurumse boot over naar de Orenwaal nemen we dat. Ja, en dat Ja. in Inkhuizen? Inkhuizen. Oh ja. En maar dan ook wel via Inkhuizen weer naar Amsterdam. Want er binnen vroeger ook wel mensen die in de zeer na het goend werk werden, die binnen naar Amsterdam verhuizen. En er zitten ook oude families zitten in Amsterdam van hielpen. Ja, zo. Ja. En hielpen, dat is ook wel een oud plak. We zeggen ergens een vlaggen hingen. Daar stier op 800 jaar. Ja, wij binnen 800 jaar bestaan hebben we van hielpen. En dat binnen staatsrochten. En dan kan ik wel het over vertalen. Je hebt eigenlijk na zo voelen papieren oerhelden. Want vroeger in het steehuis, daar ieder brand was in de kelder, worden belangrijke papieren lagen van hielpen, ook van de steerochten, ook allegaar. En dat is allegaar verband. En het enige waar ze nooit een wat mooie geschiedenis hebben, ik ben er hier nooit geweest hier, maar in Sint-Petersburg, omdat de hielpers inkomen ook een soort in Rusland. En daar hebben ze ook de hele mooie oude papieren in de Hermitage, nemen ze dat. Die hebben ze daar. Ja. Jou zijn dat jou bij het koor zitten. Wat jongen je daar zo? Nou, ik zit bij het Hielper Zeemanskoor en dat heet Auke Wiebes. En dat wie vroeger wie dat een hele goede zeeman. Die vader zelfs ook op Rusland vroeger. En we zongen dus Engels, Duits zongen we. We hebben ook wel een paar Russische steken, maar dat past het niet. En we hebben Fries en we hebben ook Hielpes. We hebben eigenlijk alle talen was een lekker in het repertoire. Maar dat hangt ervan af, willen we optreden, dan hebben we een liedjescommissie hebben we. Of een Vosje-commissie nemen ze dat. Vosjes nemen ze het hier in Hielpen, maar we zeggen ook al gauw liedjescommissie. En je maak je dan het programma en dat slaagt en Wallonen willen we optreden. En we zijn ook al een paar keer in het buitenland geweest. We zijn een paar keer in Duitsland geweest. Maar het meeste uit we nooit wonen in de wintertijd, dat is bij de Aalde van de eigen huizen. Ja. Bij de huizen langs. En je zongen dan al jaar in het Hielpers? Oh, Nee, net. Oh. Net alle keer in het Hielpers. We hebben een stuk of vouwer hielperstekjes hebben. En het meeste is Nederlands, het Duits en ik een troden, ik wel Engels. Dat zongen we ook wel. Engels, oké. En dat ben al volksliederen of hoe is het? Nee, populaire stekjes, ik wel hoe het zeemanslevens is, maar Oh ja. ja. Ja, precies. En vroeger werden hier natuurlijk nog een protte visken. Ja,
Wat voor visken wien dat? Nou ja, dat wie vroeger weer dat zoutervis, of zaaltervis eigenlijk nog. Maar het is tegenwoordig is het eigenlijk, nou ja, zwetenvis eigenlijk. Ja. En dat die dan snoekbeers, eel en boot. Dat zijn eigenlijk de grootste componenten die ze dan nu vangen, heren. Maar we hebben hier maar één viskerman, heren. Nou maar één hoor. Eén viskerman hebben we hier, ja. En die visket nou gewoon op Zwietwetter. Ja, die visket nooit in het Isselmar, ja. Oh ja. Nou, dan wil ik jou bedanken voor de opnames. En ja, bedankt voor jouw verhalen.